we came across a building that really stood out in the area due to its rough monolithic appearance and the grey teak colors, which really came in contrast with the rest of the surrounding brick buildings. And then on the inside was a massive concrete structure. The building was originally constructed as a data center, but it was never completed nor used, so it has been standing abandoned there for more than 10 years. Seeing all these mass of materials and the quantity of materials that was there, the concrete, the steel, we immediately thought that there was a great potential for reuse. De situatie op de woningmarkt is momenteel vrij slecht voor iedereen, jong, oud, met een krappe beurs of een ruime beurs. Er is veel te weinig aanbod, veel te weinig passend aanbod. En voor de doelgroep voor wie wij woningen ontwikkelen, studenten en starters, is dat ook best wel rampzalig nu. Want er zijn gewoon bijna geen woningen te krijgen of kamers. Hey Mario, met Monique van Loon van Jabber. Over het volgende. We hebben in juni een hoogste puntviering gepland met jullie op het project. Ja, wij zijn inmiddels al een paar jaar bezig aan het project De Kwekerij. En waar we het nu over hebben is fase 3. En daar komen 206 studio's en kamers in voor studenten. Dankjewel. Hoi. Hoi. The project mainly serves a residential function for students. We came up with a solution that combines different living typologies, so we have self-contained apartments but also co-living typologies, combined with a variety of shared amenities and common areas where students can meet and interact. Due to the fact that the building was built as a data center, it had very challenging dimensions to work with for housing, but these challenges became opportunities. We had an increased floor height that gave us the opportunity to introduce in between floors. And in order to make use of the increased depth, we designed longitudinal typologies to optimize the space. Heren, goedemorgen. Bij nieuwbouw heb je toleranties, dus je kunt het laatste stukje kun je iets aanvullen of uitbreiden. Maar hier heb je gewoon een vast casco waar het binnen moet gebeuren. En je moet dus alles van tevoren goed uitdenken, zodat het allemaal maatvast is en past. Dus dat is wel een van de uitdagingen. We moeten toch zoveel mogelijk ruimtes, eenheden maken in het gebouw. Dus het is overal, je kan niet een metertje opschuiven. Dat gebouw dat staat er en daar moet je het mee doen. We're reusing this building to reduce the environmental impact that the construction has. So we are keeping all of the existing structure. The concrete structure, we're keeping the steel panels that are on the outside of the facade and their substructure. And we're also keeping the north staircase. In keeping the elements, we can reduce the amount of new elements that we have to produce, because every time you would produce a new element, you need a lot of new energy. And we're trying to reduce the embodied energy of the building. Zoals je ziet buiten zitten van die roosters aan de buitenkant. Die roosters die demonteren we, die controleren we, die maken we schoon. En ongeveer 50% van die panelen wordt hergebruikt in het nieuwe ontwerp. Hi Marlo, how are you? So the three main sustainability strategies that we're applying in this project is, of course, transformation and reuse, but it's also energy in the operational phase. So for that, we're trying to reduce the consumption, but also generate a lot of renewable energy on site. So the whole facade is going to be cladded in PV panels, photovoltaic solar panels. Yeah, and this one, from some angles, it really looks like the steel structure. Yeah. The third measure is, of course, vegetation. So we're trying to make the site really green, both around here and on the building itself. Naar buiten kijken. Hey, goedemorgen. Hoi. Hallo. Hoi. Hoi. Wat ik heel bijzonder vind en vet aan dit project is dat het een groot project is, een aansprekend project hier in de regio. Waarmee je bestaand vastgoed, dat je niet altijd zomaar af hoeft te breken, maar waar je daar een nieuwe functie aan kan geven die gewoon tot in lengte van jaren daar een goede functie vervult. I'm expecting this project to really become a sustainability landmark, and it refers to the aesthetics that are a result of the way that it's built. So it uses different materials than standard constructions, and it just has a much smaller environmental impact.
wat kan vertellen. Het wandelplan van eSpace. We beginnen met deze woning. Uiteindelijk maken we de stenen voor de mensen. Zeg maar duurzaamheid, dat zit hem ook wat ons betreft in het opbouwen van duurzame relaties met mensen. En dat die mensen ook samenleven met elkaar en ook met elkaar duurzame relaties aangaan, zeg maar. Dat stimuleren wij graag in de gebouwen en in de buitenruimte die wij maken. En die we dus samen ontwerpen met de partners die we kiezen en ook bij dit project. Dat die puntentelling dat die uitkomt, zodat je de huurprijs kan maken waar je mee gerekend hebt. I hope that this building will become a stimulating environment for the students, and that the transformation will be an inspiring example that shows an alternative to the standard student housing. I think transforming buildings that had a complete different function to housing can lead to very creative and unique solutions, so I expect to see more of such transformations in the future.